Het is grijs en grauw, zoals je ziet. Ik ben op het Oostvorentse meer bij paviljoen De Stormvogel en ga vandaag eens kijken of de... Ja, dat is beter. Ik dacht al. Hoe de nutiraschrimpet hier doet. Nou, je ziet... Het is nog even heien. Ik ben hier net het water in bij de trailerhelling, zoals je kan zien daar. En ik zou bijna zeggen, ze komen van 100 meter aan om een nutriaschrimp te pakken. Ik zit hier met een Afma 7. Leuke regenboog, maar super sterk die vissen. Ik ga maar gewoon even terug naar de kant. Ik lag er echt nog geen 20 meter in. Dat die GoPro dat scherp krijgt, zo. Ja, nou, die werkt dus wel op het Oostvorne, die nutriaschrimp. Ik lig inmiddels een stuk verder op het meer, zoals je kan zien. Het is ook nog steeds echt ochtend en grauw en grijs. En ook hier vinden ze die nutriagenaal om te smullen. Het zal geen gigantische vis zijn, of hij moet nu nog gaan. Ik hoop eigenlijk dat het een bruine frel is. Ik moet er wel aan trekken met mijn Afma 7 hengel, zoals je ziet. Ja. Nee, het is een regenboog. Ah. Het is niet dat hij niks doet. Oh, dat is mijn flipper. Iets groter, iets mooier gekleurd in ieder geval. Nou, ik hoop weer dat het te zien is. Het is weer bingo op de nutriagenaal. Oeh, ik hoop niet dat hij in de planten zit nou. Hij is los. Wilde bras. Oh, het is een bruine volgens mij. Ja. Zeggen mensen soms dat die bruine niet vechten. En ja, ik had net mijn GoPro nog niet aanstaan, denk ik. Maar hij sprong ook een aantal keer. Nou, die nutria, die moeten we gaan zoeken dadelijk. Wow, wat een beauty. Beauty van een bruine forel. En ik hoop dat dat een beetje scherp is. Hier zit hij. Rustig aan. Hij zit door zijn huidje heen. En het is weer prijs op de nutria. Sterk. Ah. De haak is er al uit.
last, anders heb ik hem in mijn waardpak. Even kijken hoor, hij hangt hier. Dikke vis, kan er amper met mijn hand overheen. Hier is de nutria die hij al uitgespuugd heeft. Oep. Prachtig in het avondlicht, laatste licht. Ongeveer op dezelfde plek waar ik vanochtend begon. Oh, kleine regenboog. Die vliegt er alweer uit. Uit het net. Hier is die. Oppassen. Dan beter zo doen. Deze jongen die wou hem heel graag. Ze zijn zo wild. Zo glad.